Die Chicago's beef tussen volers. En namelijk lijkt het als ballers. Zij wil wijs hoe die nummer getolen. Dat bent op je zonne voor orde. En mijn sneaker gaat veel met die borden. En mijn naam daar krijg op je gronden. Zo ina genoba kan zijn, waar we walla kan staan. Samen met zijs op je gronden. Zo is hij heel wijs. Loza, heeft mijn naam in die game geslatoza. Ping is een daas getel. One, ik kill het voor fun. Hoe lijkt het voor mij dat hij promo's bang? Zo skarre en spinners, kom maak ik het aan. Niggas kalen, ze kan maar nou komen naar gun. Adi, kijk zoals binnen, ze spannen, ze prik. Afwas lijkt zij zoals een man. Ping is een bieten, jou harder gaan tang. Zet jij het nou lijkt het zoals drollen wat hang. Net zo'n club hoe ik zit in die straat. De volgende dag op een hoek met nou water. Klomp van die mannen wat ik in het draad. Maar gewoon noemen gewoon toe met een laken. Voor van een pip wat gerip als een draad. Dus laat ik kom kop en toen lekker net water. Doekje gerip met een pijp in die maat. Zijn nek is gepakt maar die kipje is maat. Dus laat los van post. Alles voel als een stippen die post. Laat los. Alleen nog praat met een bitchie, zij moet gepijpt worden. Eisje met big, laat tegen lijstjes en zij. Al mijn opzes dom, jelle bitches moeten wijs worden. Ja, gewoon young, laat hij bitch kan gesnijpt worden. Breng gewoon mijn glazzy. Een long street en een koop zijn met krediet. Ik flip dope, nigga, zij kan niet flippie. Ik en mijn broer doen niet goed voor een loving. Ik is die goud, nigga, zij moet een ondoud. Zij zie je goud dit, zij moet je mondo. Twee bitches bij mij in, like zoals Alonso. Andere bitches wat, like zoals Marilyn Monroe. Mami, ik weet je kon op eruit maar ik reminis nog aan die tijden wat ik aan poep is eruit slaap. En toen moet ik met een gun slaap. Dus jelle tijd kom ik dat mijn tani maak op mij staat 2022 en hij ziet tijd dat ik mijn trick slaag. Amper mijn geskost om mijn tani mij kop bijparat. Wees met top, ik kom mij bijparat. Wat hij was zoek is hij daar niet zo, ik moet maar voor mezelf staan. Wat ik is nog zelf op pa. Mezelf beloven ik gaan voor je wat voor mijn light te staan. Kijk je, nou was ik een opstelling, maar ik bekeer het vangen. Stuur ze hem op naar die heren. Ooit in de holen zijn goed, dus gaat die wat oren is nog wanneer goed dat die series. Nog ik is een honderlijk kan me niet keren. Nakpels fight en die pa gaat de keren. Ik heb een vat in een van de 7 en 2 van de honden. Ice is een outing, een pay om mijn visit. Move, ik ga loop die game met mijn slippers. Kan er die mij nog wat doen en die vullen, maar kan er die schieten als je altijd die eer wat zo stil is.